Hemelvaartdag, de tweede dag van Grauwrock. Er komen hele goede bands. Ik heb gezien dat Drukwerk komt, Nick Schilder en nog anderen. Dus we gaan kijken wat we vandaag voor leuke beelden kunnen schieten. Gaat u mee? Ja, oké. Ik heb de rockgroep Blank bij me. Nou, jullie zijn een rockgroep, spelen eigen nummers, maar ook covers. Voor wie jullie nog niet kent, kun je even voorstellen? Wij zijn Blank, wij zijn een alternatieve rockgroep. Wij spelen eigen nummers, alternatieve rocknummers en covers van bijvoorbeeld Nirvana of Radiohead. Dat soort muziek. Ja. Wanneer zijn jullie zo begonnen met z'n allen? Nou, de huidige opstelling bestaat sinds 2024, maar we zijn eigenlijk wel al sinds 2022 bezig. Oh, dat is toch ook een paar jaar, dat is toch een jaar of 3. En hoe zouden jullie je muziek willen omschrijven? Want het is wel hardrock, maar er zitten misschien ook andere nummers bij. Een beetje een combinatie van hard en zacht. Ik zou niet ontzettend in een van de twee hokjes. Het is een beetje door elkaar. Ja. En wie is jouw grootste invloed hierop op jullie muziek? Voor mij is in de muziek Nirvana en Kurt Cobain zal waarschijnlijk toch wel mijn grootste invloeden zijn. Ja? Ja. Jij bent de zanger? Ja. Ja, dat ben ik. Wat kunnen de fans vanavond van jullie verwachten? Nou ja, hopelijk een goed optreden. We gaan ons best natuurlijk doen en gewoon een feestje ervan maken. Ja? En hebben jullie het gevoel dat je een bepaalde boodschap uitbringt met jullie muziek? Gewoon plezier, ook een rol, zoiets. Geen politieke boodschap of zo. Nee, dat hoef je. Wat staat er nog op de planning van muziek waar jullie nog naartoe moeten, festivals? Goh, dat zou je eigenlijk even aan iemand anders. Ja, uiteindelijk lijkt het natuurlijk leuk om op Festrock te spelen. Dit jaar nog niet, maar wie weet, volgend jaar. Ja. We kunnen altijd kijken. Nou, er staat nog een hele toekomst voor jullie te wachten. Ja. We spelen binnenkort nog op Iktoon en nog op Concert at Durp. Die staan nog op de planning. Ja. Nou, ik zou zeggen heel veel succes. Het podium is voor jullie. Ga ervoor. Dankjewel. Ik heb Slash & Roses bij me, de meest explosieve Guns N' Roses tribute band. Leg eens uit wie jullie zijn en wat jullie doen. Wie wij zijn? Ja, wij zijn de grootste tributeband van Guns N' Roses in Europa. En wat wij doen is, wij proberen zo goed mogelijk Guns N' Roses neer te zetten op het podium. Toch? Ja, dat is wel, valt het goed samen. Ja. Ja, wanneer was het moment dan dat jullie dat besloten van we gaan daar een tributeband van maken van de muziek? Hè? Hoe moet ik dat zeggen? 2014 was dat. Ja. En dat ontstond zo'n beetje uit het niets. Toen zeiden we, dat gaan we doen. En toen kende ik Richard en toen zeiden we, ja dat is een goed idee. Nou, vanaf daar is het geschiedenis. En de naam Slash & Roses, waar komt die dan vandaan? Ja, dat is natuurlijk Guns N' Roses en verbastering van Slash hoort daarbij. Guns N' Roses, hoe gaan we dat doen? Slash & Roses, goede combi. Ja. Hoef je nooit uit te leggen wat je doet. Nee. En in hoeverre gaan jullie daarin mee om die band zo, de originele band te evenaren, zou ik maar zeggen, in kleding, in stijl? Nou, in het begin toen ik bij de band kwam, ik ben niet van helemaal het begin erbij, maar ik kwam al vrij snel. Toen ging het dus inderdaad over het tribute verhaal. Wat gaan we nou doen met de kleding? En eigenlijk waren zij niet van de, zeg tussen haakjes, verkleedpartijtjes. Ik zeg ja, maar als wij een tributeband zijn en wij willen dus het Guns N' Roses publiek aanspreken, dan moeten we ook zorgen dat we op dat moment, als we op het podium staan, ook Guns N' Roses zijn. Kijk, als we van het podium afkomen, dan zijn we gewoon weer onze normale zelf. Maar op het podium, als zijn de Slash & Roses, zijn wij op dat moment even Guns N' Roses. En schrijven jullie ook eigen nummers? Op dit moment niet. Nee, we zijn heel erg druk met de tribute tour. En ook misschien wel een leuk idee voor de toekomst misschien. Maar wellicht. Ja, op dit moment. Ja. Wat maakt de bandleden, de chemie tussen de bandleden zo geweldig?
We hebben gewoon superveel lol met elkaar op het podium en achter de schermen. Ja. En wat is nou de grootste misvatting van mensen? Dan ze denken van, nou dat is een rockband, dat zullen wel... Drugsgebruik. Nou ja, dat weet ik niet meer. Ja, dat is helemaal geen misvatting. Nee, dat is niet waar. Nee hoor, nee, wij zijn hartstikke brave huisvaders en zo. En je ziet het alleen niet. Nee. Nee, maar nou ja, dan zeg ik het wel. Als iemand hier drugs gebruikt, dan, dat is alles. Dan krijg je schop. Onze drugs is de muziek. Ja, dat is Onze drugs is de muziek. Ja, tuurlijk. Ja. Afijn. Nou ja, jullie ja. Nou, jullie toeren niet alleen door Nederland, maar ook door het buitenland, heb ik gezien. Wat is nou jullie grootste wens nog? Dat je denkt van, nou, daar wil ik nou nog wel eens een keer zijn. Ja, voor mij persoonlijk is dat Italië. Maar dat komt, we hebben onlangs met de beste Italiaanse Bon Jovi tribute een tour gedaan. Ja, Bad Medicine. Bad Medicine, ja. Bad Medicine, moet je volgen. Oh, sorry. En Klap voor je. ja. Nou, Italië lijkt mij persoonlijk heel leuk. Ik weet niet wat jullie denken. Finland misschien, leuk. Ja, Finland hebben we al gedaan. Finland Ja, was maar heel dat tof, was het maar... uiterste hoekje van Finland. Dat is wel koud, hè, Finland? Nee, we zaten er midden in de zomer. Ja, was 12 heerlijk. juni. Viel mee. We gaan naar jullie luisteren. Ik zou zeggen, ga ze biedt het podium op. Dankjewel. En maak er wat van, hè? Ja? Oké, dankjewel. Dank je. Ciao. Harry Slinger, Ja, wat leuk dat ik jou hier ontmoet. Ja, leuk, op Grauw. ja maar steek van wal, want voor we nou een romance beginnen, dan zitten ze thuis niet op te wachten, denk ik. Nee, inderdaad. 1978, hoe is drukwerk ontstaan? Daar heb ik een hele makkelijke oplossing. Ik zou zeggen, ga naar de website van Drukwerk. Daar kun je namelijk een biografie kopen en daar staat alles in. Ja, ik heb het gelezen, maar ja, ik moest toch iets vragen, hè? Ja. Maar jullie muziek, die spreekt door generaties jong en oud. Ja. En, ja, Ja, jong en oud. ja. Maar dat is wel heel bijzonder. Dat is heel leuk, ja. En daar zijn we ook erg trots op. Ja. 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 En als je nou terugkijkt op jullie carrière, wat was dan het leukste moment of het mooiste moment? Of dat je dacht van, nou hebben we het gemaakt. Duurde dat 5 jaar of 10 jaar nadat jullie bezig waren? Nou, ik moet je eerlijk zeggen, het allerleukste moment vond ik... Vroeger had je het programma met Jan Rietman van Los Vast. Ja. En toen mocht ik dus niet in Ahoy, maar in de Kuip mochten wij optreden met de Los Vast. Ja. En toen mocht ik met de band er optreden, maar omdat het zo druk was met artiesten, moest dat met een orkestband. En toen startten ze de orkestband tot 3 keer toe live in de uitzending. Te traag. Dus en dat was volgens mij het nummer van Capsones of zo was het, geloof ik. En dus dat ging helemaal van. Maar dat vond ik een van de leukste momenten dat je als Amsterdammer in de Kuip in Rotterdam zoiets mee mag maken. Ja, in Rotterdam. Ja, wat ontstaat er nou eerst bij jullie? De muziek of de tekst? Nee, beide. Ja, maar ja. Het een kan niet zonder het ander. Nee, dat begrijp ik, maar ja. Ja. En wat heb je nou zelf een favoriet nummer? Dat je zegt, nou, dan ga ik echt uit mijn dak op. Oh, nou, ik vind bijvoorbeeld, en dat merk ik de laatste tijd ook in Nederland, dat, je moet die sorry, ik was even weg. Je wordt helemaal, dat merk ik de laatste tijd ook in Nederland. Dat zal je hier misschien vandaag ook nog wel merken, hier in Zeeland. Dat bijvoorbeeld het nummer Lijn 10. Ja. Dat is ineens op dit moment vreselijk populair. Onbegrijpelijk. We hebben het vroeger als singeltje uitgebracht. Nu rijdt lijn 10, de tram, die rijdt niet meer in Amsterdam vanwege de Noord-Zuidlijn. En wat is dan de grap? Ineens vindt iedereen het een waanzinnig nummer. Door heel Nederland wordt het meegeblaerd. En dat vind ik wel heel bijzonder.
Want ik vroeg me af, wat is het dan? En de tekst gaat over verlangen. En ik denk dat het verlangen naar rust en vrede op dit moment erg groot is. Dat is wel heel, hoe kijken jullie nou terug op de jaren 80, vanaf dat jullie doorbraken? Nou, dat we heel snel oud zijn geworden. Snel had, dat weet je, snel had. Ja. Nou, en hoe is het nou om toch te merken dat de jongeren ook echt meezingen op jullie muziek en dat ook heel leuk vinden? Nou, ik zeg altijd dat de jongeren die nu nog steeds naar drukwerk toe gaan en vaak hun vader en moeder meenemen, of ooms en tantes, of zelfs opa's en oma's meenemen, dan zeg ik altijd, dan zeg ik altijd, die zijn keurig opgevoed. Ja. Ja. Met drukwerk. Daar zit wat in. Ja. Mag ik jou heel veel bedanken? Ja. Helemaal geweldig. Nou, kijk eens, we gaan even de bel. Ik heb Joris bij mij. Joris is de zanger van groep Abel. Welkom. Dankjewel. Ja, dankjewel. op de Grauw. Op de Grauw, ja zeker. Zeker wel. Ja. Bij Antwerpen rechtsaf. Ja, zoiets, ja. Voor ons wel, uit Breda, hè? Ja, Breda. Ja. Jullie zijn bekend geworden met het nummer Onderweg. Dat was een enorme hit, hè? Ja, we hebben 6 weken op 1 gestaan toen. Je hebt nu heel veel verschillende lijsten. Dat was toen top 40 en top 100. Tenminste, dat was een lijstje die ik nog ken van toen. En daar, in 6 weken tijd kwamen we op 1 terecht. Nee, dat zeg ik fout. Hij heeft 6 weken op 1 gestaan, zo is het. Maar goed, dat was bijzonder om mee te maken, zeker wel. En hoe voelt dat dan om dat nummer 20 jaar later nog te zingen? Nou ja, we hebben net gespeeld en de reactie op het publiek was heel mooi. En het is altijd bijzonder. Ja. En je ziet gewoon dat mensen op een of andere manier een link hebben met het nummer. Vanuit hun eigen verhalen, hun eigen leven. En dat zie je eigenlijk gebeuren en dat vind ik altijd wel mooi om te zien. Ja, want jullie muziek en jullie teksten hebben een beetje een poëtische inslag zo, hè? Nou ja, ik probeer het zo mooi mogelijk te maken. Mijn vader was leraar Nederlands. Dus misschien heb ik daar iets van meegekregen qua teksten. En Nederlandstalig is natuurlijk een heel directe taal. En ik probeer het wat meer filmisch te maken misschien. Of poëtisch zonder gelijk heel erg hoogdravend erover te doen. Maar ik probeer wel mooie teksten te maken, ja. Hoe zijn jullie nou zo veranderd door de jaren heen? Ik hoop niet heel veel. Ik ben wat ouder geworden, misschien wat wijzer. We hebben net vorig jaar een nieuwe plaat uit, Geen Water bij de Wijn. En ik denk dat je daar ook wel hoort van dat het echt wel een Abelgeluid is. Maar dat we ook wel gegroeid zijn. Misschien ook in de manier van schrijven van liedjes, muziek en tekst van nummers. Ik denk dat ik daarin gegroeid ben. Ja, dat mag ook wel na 25 jaar, hè, dat je erin groeit. Ja. Er zijn ook heel veel jongeren, hè, die naar jullie concerten komen of hier op zo'n festival. Nou ja, dat is wel leuk. Die komen dan met hun ouders mee. Dat zie je nu gebeuren. Ik denk ook dat via allerlei streamingsdiensten ze bij onze muziek uitkomen. Een aantal jaar geleden heeft Frenna bijvoorbeeld ook een nieuwe versie opgenomen van Onderweg. En we zien wel dat daardoor jeugd dat ook weer heeft opgepakt. Dus op verschillende manieren blijft dat nummer bij verschillende generaties op een of andere manier wel hangen. Ja, en nieuwe songs, komen er nog aan of die zijn net geweest? Nou ja, we hebben afgelopen jaar net een nieuwe plaat uit. En we schrijven alles zelf, hè. Dus dan heb je niet zomaar even een nieuwe plaat. Nee. En we zijn aan het toeren. We hebben eigenlijk net de tour afgesloten rond de nieuwe plaat. En ik ben altijd wel aan het schrijven, hoor. Dus dat blijft altijd wel doorgaan. Ja. En wat maakt een optreden nou zo bijzonder, net als hier op zo'n festival? Nou ja, dat je een band voelt met mensen die jij niet kent. En zij kennen onze muziek misschien wel, maar niet ons persoonlijk. Nee. En dat je toch samen iets beleeft.
en samen een gevoel creëert in zo'n zaal, in zo'n tent. Dat vind ik wel bijzonder, dat de mensen die elkaar niet kennen toch een samenhorigheid opbouwen rondom muziek. En dat is mooi. Nog toekomstdromen voor de muziek? Ja, ik zoveel mogelijk nieuwe nummers blijven maken. Dat vind ik mooi, iets creëren wat er nog niet is. Dat vind ik een van de mooiste dingen om te doen. Dus dat zal ik altijd blijven doen. Ja. We willen ooit nog wel ook het theater in. Ik denk dat dat wel goed bij onze muziek past. Maar dat wat wilden we eigenlijk dit jaar al, maar daar waren we wat laat mee met te organiseren. Dus dat zit nog wel in de pijplijn. Een theatertour, ook mooi hè? Beetje kleiner, een beetje... Ja, misschien komen de teksten daar ook weer op een andere manier naar voren. Dus, maar dat zijn nog een beetje plannen voor over een tijdje. Blijven denken, blijven dromen en we gaan nog meer van jullie horen. Heel veel bedankt en succes. Dankjewel, dankjewel. Fijne avond nog. Nou, ik heb Nick Schilder bij me. Nou, Nick, geweldig dat we jou hier even mogen interviewen. Welkom op de Grauw. Kon je de weg een beetje vinden? Ja, zeker. Ik ben lekker een stukje door Vlaanderen gereden. En weet je, je kan wel zeggen dat jullie ver weg wonen, maar eigenlijk wonen wij erg ver weg. Zo moet je het gewoon zien. Wij zijn het gewend, hè? Jullie wonen heel centraal, weet je, want jullie zijn heel snel in Antwerpen. Jullie zijn best wel snel in Rotterdam. Dus dat ik nu helemaal in het noorden woon, is mijn probleem, toch? Hey, mevrouw, je hebt al een indrukwekkende carrière achter de rug. En wat geeft jou vandaag dan nog de meeste voldoening om op te treden? Nou, wat mij heel veel voldoening zou geven is als ik gewoon deze mensen een hele mooie avond kan bezorgen. Want ja, sinds 2 jaar ben ik soloartiest. Ik ben helemaal opnieuw repertoire aan het bouwen, carrière aan het maken. Dus als het mij lukt om vanavond hier in Grauw voor een feestje te zorgen, dan haal ik wel plezier uit mijn werk. En hoe is nou jouw muziekstijl veranderd sinds dat je solo zingt? Sowieso ben ik nu solo in Engelstalig repertoire bezig. En ik omschrijf het zelf als singer-songwriter muziek. Engelstalig met elektronische invloeden, dus dance-invloeden bijvoorbeeld. En vind je nou in theater zingen ook leuk of liever op festivals? Of zeg je nou ja, die mix vind ik... De mix is een beetje een saai antwoord. Kijk, als ik echt zou moeten kiezen... Ik weet niet, misschien momenteel wel festivals. Omdat ook de zomer eraan komt en lekker buiten. En gewoon ergens heen gaan en meteen proberen zo'n terrein voor je te winnen is wel kicken, is dat. Ook omdat ik heb misschien afgelopen jaren heel veel theater heel veel gedaan. Wat ik met erg veel liefde doe. Maar weet je, het is natuurlijk sowieso de luxe dat ik en clubs en theaters en festivals gewoon al die disciplines kan doen. Welke muziek luister je nou in de auto en Rico? Ik luister sowieso, daarom ben ik ook deze muziek gaan maken, omdat ik heel veel elektronische muziek luister. De laatste jaren ben ik heel veel deep house aan het luisteren, EDM ook, drum and bass. En dus dat soort genres. En wat ik nu draai, nieuwe single Calvin Harris, vind ik erg goed. Blessings. Ik zou ook even checken als ik jou was. Ja. Ik zou kijken, ja. Hey, nou heb je al heel veel bereikt. Wat zou je nou nog willen in de muziek? Ik zou wel echt... Dat Zeeland mij als een lokale Zeeuwse act gaat zien. Dus dat ik straks in het rijtje Bluff en Danny Vera, Raccoon, dat ik ook zo omarmd word hier in Zeeland, daar ga ik aan werken. Dus zeker niet de laatste keer dat ik hier kom. Dat zijn ook toppers, hè? Dat zijn toppers. Ja. Ik moest jou trouwens ook heel veel de groetjes doen van Steam Sister. Oh, van Steam Sister, wat leuk. Oh, dus ze terug. Steam Sister, geweldige band. Ja, ik heb bij de headliner enorm van ze genoten, dus dankjewel. Die heb ik gisteren gesproken hier, dus dat was heel leuk. Oké, nou, het podium is zo voor jou. Geniet ervan en wij gaan van jou genieten. Oké? Dankjewel. Ben ik een beetje mooi avond tot nu toe, Gel? Oké.
Ik ga voor jullie een nummer spelen van mijn nieuwe album, van mijn eerste album. Shatterproof zijn de mensen die dit album bewaard hebben op Spotify. Grauwrock bewees opnieuw waarom het een vaste waarde is op de Zeeuwse festivalkalender. Leuke groepen, goede zangers en zangeressen. Een gemoedelijke sfeer en een publiek dat van begin tot einde meeleefde. Het was weer een editie om niet snel te vergeten. Tot volgend jaar op Grauwrock.